Welcome boodschap mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Als we bekijken de situatie, we recognize communicatie dat komt in deze week. Heel veel van jullie boodschappen mensen gaat inzicht krijgen in heel veel dingen dat gebeurt. Dat was niet van boven waar. Dus dualities, heel veel dualities. As geheim. Dualities and geheim. As you recognize, this is like an um, original copy was create multiple layers. Dus het is zo iets als jullie boodschap mensen zit iets een onderzoek bij iets te bekijken en recognize dat iemand creëert multiple layers zodat iemand of een situatie komt op met multiple layers. So it's as if you open een high and then an onder, en gewoon multiple. En jullie boodschappen mensen successfully overcome this oneerlijk. Communicatie met jullie boodschappen mensen recognize dat er ram in de verleden had gelegen en bedrieger en had de waarheid niet gesproken. Dus mensen gaan nou recognize dat some sort of a communicatie on dat maandag, some sort of a communicatie tussen u en uw ram. Je gaat even een ram opgeven omdat je recognize de ram spreekt de waarheid niet. Communicatie over some sort of a new start. Jullie boodschappen krijgen een nieuwe start omdat jullie boodschappen laat data en informatie even opgeven en laten zien dat een stier en een maag sprak de waarheid niet. Als we bekijken woensdag is de dag waar communicatie met de stier recognize jullie boodschappen en dat een stier, want this is a situatie dat een waterman person recognize dat een stier en een boodschappen sprak de waarheid niet. A huge success overcome a family issue voor jullie boodschappen mensen, omdat jullie boodschappen mensen recognize that a crave and the family create some sort of an illusion and mensen now recognize the illusion omdat jullie boodschappen come after the oneerlijkheid and the illusion that a crave and the family have gecreëerd. Als we bekijken de energie van een nieuw start, jullie boodschappen krijgen een nieuw start, omdat jullie boodschappen laat even opleven data en informatie waar this person help je te laten zien en recognize dat de boodschappen en de leervrouw had de waarheid niet gesproken en doordat komt jullie over and out some sort of a oneerlijke chaos that was created. Dus gefaciliteerd aan jullie boodschappen mensen overkom een zeer deceptieve play of a ram en een leer en wat de ram en de leer heeft gedaan omdat communicatie tussen een ram en een leer levert op heel veel informatie dat helpt jullie boodschappen en je family out of a oneerlijke spelletje. Hier zien wij dat mensen in authority nou recognize wat een leer en een ram heeft gedaan. En heel veel liefde woorden aan jullie boodschappen gegeven. En van richting de energie van de vis is zoiets als dit was een karmatic situatie. En hier help. Dit was echt een karmatic situatie voor jullie boodschappen mensen. En een vis gaat helpen aan jullie boodschap te geven, omdat de vis nou recognize dat een leeuw en een ram sprak de waarheid niet. Dus het is een week van communicatie en het is een week waar jullie boodschap gaat even recognize de leugens en deceptiveness. Jullie boodschap samen met mensen, met de waterman person gaat even op zoek naar de kern van de waarheid over een stier en een tweeling person en krijg inzicht en recognize dat een stier communicatie dat jullie hebben met een ram, vrouw en een leo gaf informatie en data op en mensen gaan recognize de duality dat een ram vrouw heeft gedaan en creëer multiple layers van chaos zodat mensen komen niet achter de kern van de waarheid. Dus mensen gaan nou recognize hoezeer deceptive en onheerlijk a ram person is. And
a Scorpion family overcome deze Ram person en een Leo person, omdat mensen krijgen inzicht en krijgen data en informatie en recognize de duality dat een Ram heeft gecreëerd. Voor sommige van jullie is een Ram, voor sommige van jullie boodschappen. Je wordt in contact met een ramperson in het verleden en een ramperson hebben foute informatie aan jullie boodschappen gegeven dat jullie boodschappen deed iets dat was niet van toepassing en nou jullie boodschappen komen in heel veel problemen en mensen nou krijgen de kern van de waarheid en recognize dat een ramperson dat niet de waarheid, de wrong person samen met de Leo person had de waarheid niet gesproken. Geluk, je krijgt geluk door een visperson. Dus een boodschap, een visperson gaat geluk aan je brengt, omdat deze visperson recognize dat jullie boodschap person, want this is the energy. 9 van Pentacle, 9 van Cups, Jupiter in vis. Jupiter in de vis. Dus dat betekent dat een visperson overkomt a crave family. Dus als jullie boodschap is connected with a visperson, deze visperson, Jupiter is in de vis. Dus een visperson gaat even mensen helpen om te laten zien de dualities. En daar komt de liefde van een visperson, omdat de visperson recognize dat je was manipuleerd. Je wordt manipuleerd en je wordt niet alleen manipuleerd, maar mensen gebruiken chaos om some sort of a chaotic situatie te creëren surrounding jullie. Dus heel veel charge, heel veel informatie. Heel veel informatie komt uit omdat je gaat recognize dat er was iemand dat manipuleert een situatie en die heeft nou een ram en een Leo gepakt en recognize wat deze mensen heeft in de achtergrond gecreëerd. En chaos en problemen en jullie komt daaruit. Dus jullie boodschappen gaat recognize dat in de verleden de logens en de deceptiveness wat de ram en informatie wat de ram hebben aan jou gegeven is niet gebaseerd op feiten, omdat nou waterman mensen komen achter dat de stier en de tweeling sprak de waarheid niet en dat een stier en een tweeling is connected met de ram en Leo. Dus ik wens je een fijne week. Namaste.